Talrijke zwermen zwieren in het vroege licht over de Lozerheide. Het zijn groepen spreeuwen, van heinde en ver, uit Midden- en Noord-Europa. Spectaculair, dat stijgen en dalen. Ze maken zelf portretten in het vlakke water. Synchroon showen ze hun vliegkunsten. Vliegen als één vogel, dat maakt ze minder kwetsbaar tegen roofvogels. De Lozerheide, een vaste spreeuwenplek om te slapen en voedsel te zoeken. Dankzij de afwisseling in droog en nat is het gebied in trek bij veel soorten trekvogels. Zoals zaadeters, putters op de stengel van een stalkaars en tussen distels. Of insectenjagers, zoals de roodborsttapuit in de dichtere begroeiing, vol van insecten die op de bloemen afkomen. Sommige soorten overwinteren, andere trekken met de vorstgrens mee. En dan maar hopen dat koning winter voor de blijvers niet al te streng is.